De 20-jarige Hazer filmde en fotografeerde wat er bij hem thuis gebeurde. Die beelden maakte hij voor eigen gebruik, hij zette ze net op internet. De jongeren mochten de klien aanhouden, de verdachte zelf wie neken. Het betreft hier handelingen die bestaan nu dat hij jongens, op zijn lichaam liet staan. Onder andere ik op zijn geslachtsdeel. Daar helle hij een bepaalde genot uit. En wij vinden eigenlijk dat we dat scharen moeten onder het juridische begrip ontucht. Want we vinden het niet in overeenstemming met, zoals dat zo mooi heet, de sociaal-ethische norm. Nevens justitie binnen de slachtoffers net dwongen of bedriegen. Wel kregen ze cadeautjes, die als liedje geld bedragen of computerspultjes. Het gaat wel lekker om jongens in de leeftijd van 11 tot 16. Dat is een leeftijd waarin als het in de puberteit is. Maar ik bezig ben met een onderzoek naar al de seksuele gevoelens. En als dit tassussen litten, dan krijgt hij toch een heel verwrongen beeld van een seksualiteit. De verdachte trainde, tegemoet met zijn omke, de B-junioren bij VVH's. Hij kwam verliezen hier oer van een orenhazen voetbalvereniging, Robuur. Ja, gewoon een alledaagse jongen en geen verdere opvallende dingen dat je zegt. Want ik ben wel vrij alert altijd op personen. Je loopt natuurlijk al een tijdje mee in de samenleving. En dan vang je dingen op. Hè. Je weet dat je in een vereniging zit. Je weet ook wat er in de buitenwereld gebeurt. Maar het is ook, er is nooit iets wat mij opgevallen is. Hoeveel leden krijgt slachtoffer worden binnen is net bekend bij het bestuur. Voor elke die dat wil, wordt help regelen. Hoe slim ze het ook vinden bij de club, de VVH's is verrommen dat de incident net op het sportpark plakvoen had. Zaterdag gaan we hier weer los. We willen ook heel duidelijk naar de ouders van de andere kinderen zeggen van de kinderen zijn hier veilig, want hier is niks gebeurd. Het betreft één persoon. En voor de rest, de voetbalvereniging Harlingen is geen partij eigenlijk, is partij geworden.